Het is uit Psalm 119, het 10e vers. Verder uit Gods heilig woord u wensen voor te lezen, dat kunt u opgetekend vinden bij de profeet Joël en daarvan het 3e kapitel. Vooraf de 12 artikelen des geloofs. Ik geloof in God en Vader, den Almachtige, Schepper des hemels en der aarde. En in Jezus Christus, zijn enige geboren Zoon, onze Heere, die ontvangen is van den Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, nedergedaald ter helle, ten 3e dagen wederom opgestaan van de doden, opgevaren ten hemel, zittende ter rechterhand Gods des Almachtigen Vaders, van waar hij komen zal om te oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest. Ik geloof een heilige, algemene, christelijke kerk, de gemeenschap der heiligen, vergeving der zonden, wederopstanding des vleeses en een eeuwig leven. Joël 3. Want ziet in die dagen en te dier tijd, als ik de gevangenis van Juda en Jeruzalem zal wenden, dan zal ik alle heidenen vergaderen en hen afvoeren in het dal van Josafat. En ik zal met hen al daar richten vanwege mijn volk en mijn erfdeel Israël, dat ze onder de heidenen hebben verstrooid en mijn land gedeeld. En hebben het lot over mijn volk geworpen en een knechtje gegeven om een hoer en een meisje verkocht om wijn dat ze mocht drinken. En ook wat hebt gij met mij te doen, gij Tyrus en Sidon en alle grenzen van Palestina? Zoudt gij mij een vergelding wedergeven? Maar zo gij mij wilt vergelden, lichtelijk, haast
hartelijk zal ik uw verhelding op uw hoofd wederbrengen. Omdat ge mijn zilver en mijn goud hebt weggenomen en hebt mijn beste kleinodiën in uw tempels gebracht. En gij hebt de kinderen van Juda en de kinderen van Jeruzalem verkocht aan de kinderen der Grieken, opdat zij hen ver van hun landpalen mocht brengen. Ziet, ik zal ze opwekken uit de plaats waarheen gij ze hebt verkocht. En ik zal uw verhelding wederbrengen op uw hoofd. En ik zal uw zoon en uw dochter verkopen in de hand der kinderen van Juda, die ze verkopen zullen aan die van Sheba, aan een vergelegen volk, want de Heer heeft het gesproken. Roep dit uit onder de heidenen. Heiligt in een krijg, wekt de helden op. Laat naderen, laat optrekken alle krijgslieden. Laat de spaden tot zwaarden en uw sikkelen tot spiezen. De zwakken zeggen, ik ben een held. Rotte hoop en kom daan alle gij volken van rondom. En vergadert u, o Heere, doe uw helden derwaarts nederdalen. De heidenen zullen zich opmaken en optrekken naar het dal van Jozefat. Maar al daar zal ik zitten om te richten alle heidenen van rondom. Slaat de sikkel aan, want de oogst is rijp geworden. Kom daan, daalt neder af. Want het pers is vol en de perskuipen lopen over. Want hun lieder boosheid is groot. Menigten, menigten in het dal des dorstwagens. Want de dag des Heeren is nabij in het dal der dorstwagens. De zon en maan zijn zwart geworden en de sterren hebben haar een glans ingetrokken. En de Heere zal uit Sion brullen en uit Jeruzalem zijn stem geven, dat hemel en aarde beven zullen. Maar de Heere zal de toevlucht zijn volks en de sterkte der kinderen Israëls zijn. En gij die zult weten dat ik de Heere uw God ben, wonende op Sion, op de berg met heiligheid. En Jeruzalem zal in heiligheid zijn en vreemden zullen zich niet meer door haar doorgaan. En het zal te dien dagen geschieden dat de bergen van zoete wijn zullen druipen en de heuvelen van melk vlieten. En alle stromen van Juda vol van water gaan en er zal een fontein uit het huis des Heeren uitgaan en zal het dal van Sitten bewateren. Egypte zal tot een verwoesting worden en Edom zal worden tot een woeste wildernis, om het geweld gedaan aan de kinderen van Juda, in welker land zij onschuldig bloed vergoten hebben. Maar Juda zal blijven in eeuwigheid en Jeruzalem van geslacht tot geslacht. En ik zal hun lieder bloed reinigen, dat ik niet gereinigd had. En de Heere zal wonen op Sion tot dusverre. Onze hulp is in de naam des Heeren, die hemel en aarde gemaakt heeft. Genade, vrede en barmhartigheid wordt u allen rijkelijk geschonken en vermenigvuldigd van God den Vader en Christus Jezus den Heere in de gemeenschap des Heiligen Geestes. Amen. We zoeken nu tezamen het aangezicht des Heeren. De Heere gebracht ons aan de middag van deze Sabbatdag, waarin het rijk der natuur de zon schijnt en zijn stralen nog verspreidt.
Gegeeft ons nog het voorrecht dat we nog gedragen en verdragen op de arm van uw goddelijke langmoedigheid. Dat we nog een plaats mogen innemen in dit bedehuis. Och, wanneer ge gedaan had naar schuld en naar zonde, dan was voor jaren al afgelopen. Dan lagen we ons lot te beklagen in die plaats waar wening is en knetsing der tanden. Maar uw goedertierenheden die zijn nog groot en die zijn nog vele. Over het schepsel die alle recht verspeelt en alle aanspraak verloren en die niet anders waard zijn als om met het slijk der straten opgeruimd te worden. Maar waar ge dat grote voorrecht nog schenkt, dat we onder uw woord nog mogen neerzitten. Onder dat woord en onder dat evangelie, dat ons wijs kan maken tot zaligheid toch. Dat het toch niet tot verharding, maar dat het nog tot waarachtige vernedering mocht verstrekken. Dat er in deze middag zowel onder het lezen van de geschriften onze vaderen, als onder de prediking van uw getuigenis, dat er nog een pijl afgeschoten mocht worden, die nog mocht treffen in het harte van des konings vijanden. Opdat dat geroep nog eens gehoord mocht worden, draag me uit het leger, want ik ben zeer gewonden, och Heer. Sta toch nog eens op. Ontferm uzelf en toch nog eens over ons, onze kinderen, over kleinkinderen. Ontferm u over de gemeente, ontferm u over deze stad. Ontferm u over het land en over het volk. En dat ge nog eens weder mocht keren tot Sion met ontfermingen. Want alleen het waarachtige werk God, dat zal stand houden. In de uren des doods en in de dag der eeuwigheid. Dat er hier een tijd in ons leven is aangebroken. Dat een ander het voor ons opgenomen en overgenomen heeft. Die gezegende des vaders die een vloek geworden is voor degene die onder de vloek lagen. Die veroordeeld is geworden, zoals we in deze middag zullen horen, om zijn kerk vrij te spreken van schuld en van straf, en om zijn recht tot het eeuwige leven te schenken. Ja, zulk een volmaakt werk teweeggebracht heeft in de tussenkomst tussen de Vader en tussen de zondag, dat hij volkomen aan dat wrekende recht Gods voldaan heeft. En dat nu alle instrument dat tegen dat volk bereid wordt, dat ze niet zullen gelukken. En alle tong die in het gerichte tegen dat volk opstaat, zult gij verdoemen. En dan volgt er, dit is de erve van de knechten des Heeren. En hun gerechtigheid is uit mij, spreekt de Heer. Een buitenvallend volk, maar een invallend volk. O, gedenk ons in hem, die daar gezeten is aan de rechterhand der hoogste majesteit in de hemelen.
En die altijd leeft om voor een biddeloos volk te bidden. Voor een volk dat het niet kan en dat het niet wil. En voor een volk dat het niet durft. Och, ge weet al het verdriet en al de ellende. Uit kracht van onze val in Adam. Maar waar de oplossing alleen ligt in hem. Die gegeven is. Tot een verbond des volks. Zo het mocht nog bekrachtigd en bevestigd worden. Opdat uw volk in deze middag nog een sieraad vooraf. En vreugdeolie voor treurigheid en het gewaad des los voor een benauwde geest mocht ontvangen. En in de vrijheid der heerlijkheid der kinderen Gods gezet. Gedenk ons aan biddelijke Jehovah naar het welbehagen tot uw volk. Dat er nog vele onder ons en buiten ons toegebracht mochten worden. Tot de gemeente die zalig zal worden. Want wat hij eens besluiten zijn er Heere, dat zal zonder hindering voortgaan. Gedenk ons in de hemel, bezoek ons op de aarde. Wil uw woord bekrachtigen, waar het gelezen of gepredikt zal worden. Wil sterk en ondersteunen al degenen die het toegeroepen zijn. En wil uw kracht in zwakheid volbrengen ook aan hem, die bij vernieuwing geroepen wordt, om dat woord nog uit te dragen. O, geef nog wijsheid en moed en kracht en sterkte. En dat we nog verkondigen mochten de volle raad Gods tot de zaligheid van de uitverkoren. En ook bovenal tot de verheerlijking van die eeuwige deugden en volmaaktheden Gods. Ge mocht het nog dienstbaar stellen tot de uitbreiding van uw rijk. Maar ook tot de bevestiging van uw volk. Gij hebt beloofd om naar uw schapen te zullen vragen. Dat ze het ervaren mochten, de kleine met de grote. Degenen die ziek zijn en oud zijn en zwak zijn in de hospit, in de ziekenhuizen liggen, in de gestichten verpleegd worden. Och, de noden ook onder ons, ze zijn zo groot en ze zijn zo veel. En we staan van de ene dag in de ander, maar machteloos en krachteloos. Maar ge mocht nog geven, dat er nog eens een gezucht en een gekerm tot de hemel opging. En nog uitkomst geven voor degene die in een donkere hoek zit te kijken. En geen hoop voor de zielen. Och, dat ze nog eens hopen mochten krijgen. Maar dan zal het eerst hopeloos aan onze kant gemaakt worden. Wat weer in de kerk mag komen vandaag naar krank en operaties. Och, geef de genade om u te herkennen. Die ervan verstoken zijn en anders met ons opgingen. Wil ze nog bezoeken. Degenen die geen lust erin hebben en geen betrekking erop hebben. Dat ze het nog krijgen mochten eer dat het te laat zou wezen. Wat in dienst is van het land en wat in het oorlogsveld zich bevindt. Och, dat ze de knieën voor God nog leerden buigen. En nog vrede met God mochten zoeken en vinden. Gedenk de weduwen en de wezen en de weduwenaar. Wat ze kwijt zijn, krijgen ze niet meer terug. Maar ze mochten God eens terugkrijgen. Daar hadden ze alles. Gedenk ons samen aan biddelijk wezen. Kom nog in ons midden, in ons harten. Dat de uitgangen nog juichen mochten tot roem van uw genade. We kunnen nergens op rekenen. Kan niet meer tegenvallen.
Maar voor degene waar het niet meer voor tegenvallen kan, mocht het nog eens eeuwig meevallen. Doe verzoening over het onze en zegen nog het uwe. En verhef uw aangezicht over onze harten, om het bloed des eeuwigen verbonds, om Jezus willen. Amen. Psalm 70, het tweede en het laatste vers. Psalm 70. Laat allen die met schramperen spot mij honen, tergen en onteren, hun schim ten loon teruggekeren. Vergaan op uw geducht gebod. Laat hen die zich tot u begeven, hem die uw heil beminnen, Heer, gedurig juichen tot uw Heer. En zeg en zingen, God zij hoog verheven. Ik ben o driftig, arm en naakt. O God, mijn helper uit ellende. Haast u tot mij, wil bijstand zenden. Uw komst is het die mijn heil volmaakt. Psalm 70 en daarvan het tweede en het derde vers. We vragen vanmiddag uw aandacht
voor de behandeling van de 19e zondagsafdeling van onze Heidelbergse Catechismus, vraag 52. Zondag 19. Wat troost u de wederkomst van Christus om te oordelen de levenden en de doden. Dat ik in alle droefenis en vervolging met opgerichte ogen even denzelfde, die zich tevoren om mijnentwil voor God gericht gesteld en al de vloek van mij weggenomen heeft, tot een rechter uit de hemel verwachtte, die al zijne en mijne vijanden in de eeuwige verdoemenis werpen, maar mij met alle uitverkoren tot zich in de hemelse blijdschap en heerlijkheid nemen zal. Tot dusverre. De geliefden, een gewichtig stuk in de leer der waarheid, wat we vanmiddag hebben te overdenken. Het is een stuk dat in onze dagen door duizenden en tienduizenden geloochend wordt. Het is al jaren geleden, want het was in de dagen van de apostel Petrus, dat ze zeiden, waar is de belofte van zijn toekomst. En daar wordt wel gesproken over een oordeelsdag, maar daar verandert niets. Dus het zal nooit komen. En daar zijn er op de wereld die gewoon de spot ermee drijven, die er absoluut geen geloof aan hechten. Daar zijn er zoveel die de schouders ervoor ophalen. En in het algemeen, en die schare die wordt almaar breder, en die vermenigvuldigt als het ware met de dag, die nergens meer aan geloven. En die eenvoudig zeggen, dood, dat is dood. Op een hemel zeggen ze, hopen we niet. En aan een hel geloven we niet. Dus dat is de tijd die we beleven. En in praktisch, dan is die geest, die is zo ver doorgedrongen, zelfs op het erf van Gods kerk. Het is al jaren geleden, wel in de 40, dat ik eens een oud kind van God hoorde bidden, die toen al ver op zijn dagen was. Hij zei, Heere, we gaan naar het heidendom terug. Ja. En maar zelf, daar zullen er nog 7000 overblijven, die de knie voor Baal niet gebogen en die zijn beeld niet gekust hebben.
Maar zover als wij zien kunnen mensen, dan zijn er maar enkele meer in de wereld, in de kerk, die nog besef hebben van dood en van eeuwigheid. En die dat openbaren. Het getal dat zal niet groot wezen mensen. Die met een benauwde conscientie over de wereld zwerven. En die zeggen als straks tot die dood komt. En als ik straks toch eens voor God zal moeten verschijnen. Want vanzelf als dat nu ernst gaat worden bij een mens, dan zal dat een stempel op zijn hele leven gaan zetten. Dan zal je die mensen als je ze ontmoet, die zal je het aan haar gezicht wel eens kunnen zien en op haar gezicht wel eens kunnen lezen. En hij dan zou zeggen, man, vrouw, kind, jong, meisje, je hebt zeker een moeilijk leven, dan zullen er wel eens tranen uit de ogen komen. En dan zullen ze zeggen, ja, want eenmaal geboren, dat is zeker verloren. En tweemaal geboren, dat is van God uitverkoren. Dat is een rijmpje van Ledenboer, maar dat is de waarheid vanzelf. Ja, dat is de waarheid. En natuurlijk die schepsels, die denken ze zijn maar 1 keer geboren. Want als ze 2 keer geboren zijn om dat te geloven, dat is een stuk mensen. Dat is een stuk. Want dat je gelooft dat je 2 keer geboren bent, als je dat geloven mag, dan is het wel met je voor de eeuwigheid. Er staat in Johannes 3 vers 36, die in de Zoon gelooft, die heeft het eeuwige leven en komt niet in de verdoemenis. Maar die de Zoon ongehoorzaam is, die zal het leven niet zien. De toorn God, die blijft op hem. Het is een gewichtig leerstuk, geliefden, dat we vanmiddag te behandelen hebben. En het is een voorrecht dat we dat met onze mond nog mogen belijden, maar groter wanneer we het met ons hart mogen geloven. Toen de Heer Jezus naar de hemel is opgevaren van de Olijfberg, toen hebben die discipelen, die hebben hem nagestaard. Ze konden de ogen van de hemel niet meer afhouden. Al hebben ze Christus niet meer gezien. Want een wolk heeft hem weggenomen van de ogen. En de deuren van de hemel die zijn geopend. En Christus is met blijdschap in de hemel ontvangen. En toen hebben die engelen, die hebben tegen die discipelen gezegd, zoals ge hem hebt zien heen varen naar de hemel, zo zal hij ook wederkomen. En die dag, die is aanstaande. Ge weet, daar zijn door verschillende eeuwen mensen geweest, die hebben de komst van Christus op de wolken berekend. Daar zijn er geweest, die hebben zelfs een datum genoemd. Maar het is gebleken dat het allemaal de waarheid was. Want de Heere die zegt in zijn woord, van die dag en van die uren weet niemand, ook de engelen niet,
ook de Zoon niet. Alleen de Vader weet het. Er zijn vanzelf tekenen die aan de komst van Christus op de wolken voorafgaan. De Heere die heeft ons in zijn woord niet onbekend gelaten met hetgeen wat er gebeuren zal voordat hij op de wolken des hemels zal komen. Ik zal vanmiddag 4 dingen noemen, zeer in kort. De voortekenen van de wederkomst van Christus. Dat is ten eerste de voltooiing van de prediking van het evangelie in de gehele wereld. Er staat in Psalm 72, van zee tot zee zal hij regeren, zover men volkeren kent. Het evangelie dat zal over de gehele wereld gepredikt moeten worden, voordat Christus op de wolken komt, omdat uit alle geslachten en uit alle natieën en uit alle tongen, van onder de 4 winden van de hemel, dat er mensen tot God bekeerd moeten worden. En nu al die zielen die onder het zegel van die verkiezende liefde liggen, die moeten toegebracht worden. En in de toebrenging van zondagen gebruikt God zijn eeuwige getuigenis. Zo is dan het geloof uit het gehoor en het gehoor door het woord God. En als zou nu aan het einde van de wereld er maar 1 of 2 zijn die toegebracht moeten worden, dan laat God al die arbeid, die laat God daar besteden om die man, die vrouw of dat kind toe te brengen tot de gemeente die zalig zal worden. Miljoenen, vooral in de tijd die wij beleven, worden er opgeofferd aan het werk der zending. Soms dan zou je zeggen, oh, waartoe toch? Waartoe? De meeste die arbeiden onder de heidenen, die weten zelf nergens vanaf. Die zijn zelf totaal vervreemd van het waarachtige leven God. En toch, mijn hoorders, het woord dat wordt gebracht. En daar wordt zoveel arbeid besteed ook aan het vertalen van het woord van God. Wat de mensen over de hele wereld die daaraan arbeiden, die daar hun tijd voor geven en aan besteden, ontberingen ervoor lijden, in groot gevaar zich bevinden. Denk maar ook aan die mensen die van onze gemeente zijn uitgezonden. Kort geleden zijn er nog enkele omgebracht van andere kerkgenootschappen. Onze zendeling die heeft daar op die begrafenis ook nog gesproken. Ze zijn gewoon volgens de berichten die gekomen zijn in stukken gesneden. Ze weten zelfs niet hoeveel dat ze van die mensen opgeheten hebben.
Maar als je erover denkt, daar zou je er benauwd van worden. En toch heeft God mensen die daar nog lust voor hebben. En die daar de vermaak in hebben om onder die mensen te arbeiden. Maar God die zal zijn doel ermee bereiken. Er zal geen klauw van dat volk achterblijven. En we lezen in Psalm 87 dat God die zal Sion bouwen met zijn hand krachtig. En uit alle spraken hij de zijne nemen zal. En van deze en die werd gezegd dat ze in Sion altijd wonen. Daar heb je de zaak. En in Jesaja 53 dat het welbehagen des Heeren door de hand van Christus. Gelukkig zal voortgaan. En straks aan de volleinding van de eeuwen. Wat zal dat toch een schare zijn die straks de kronen zullen werpen voor de voeten van dat land. De Filistijn, de Syriër, de Moor. Ze zullen in de Godstad voor de poort. O, wat zal het wezen, mensen. Want je moet rekenen. God die bekeert zijn volk over heel de wereld op dezelfde wijze. Op dezelfde wijze. Ze worden allemaal wedergeboren tot een levende hoop door de opstanding van Jezus Christus uit de dood. En ze worden allemaal als arme zondag zalig. En ze worden bekleed met de gerechtigheid van de Heer Jezus Christus. En nu de zaak des konings die heeft haast. Daarom heeft de kerk ook de roeping te betrachten om het evangelie te prediken aan alle creaturen. En nu zijn wij wel verantwoordelijk voor de arbeid, maar wij zijn niet verantwoordelijk voor de vrucht. Daar staat God voor in. En het mogen Gods knechten en al degenen die arbeiden in Sion, het mogen hun tot sterkte zijn en tot blijdschap, dat er arbeid niet ijdel zal zijn in de Heer, maar dat God zijn doel ermee zal bereiken. Een tweede voorteken van de komst van Christus op de wolken, dat zal zijn de grote afval, de openbaring van de mens der zonde. In de dagen van de afval leven we reeds. Want het getal van de mensen die zich om geen kerk en om God en gebod niet meer bekommeren, dat vermenigvuldigt met een dag. En mijn geliefden, we hebben heus niet zo ver te lopen. Heus niet zo ver te lopen. Maar als we nu zien de openbaring van ons zaad, dan kan vrezen je hart wel vervullen dat je zou zeggen, wat zal straks? Wat zal er straks na 2 of 3 geslachten nog van de zuivere waarheid zijn overgebleven? Wat zal er nog van overblijven? Aan de ene kant een onverschilligheid die geen grenzen kent. Consensies die gesloten zijn. Die, zo zou je haast moeten geloven, consensies die niet meer spreken. Aan de andere kant een verzwageren met hetgeen wat de waarheid niet is.
maar wat afwijkt van de zuivere waarheid God. Want hoe langer hoe meer wordt de sprake vernomen, spreekt tot ons zachte dingen en schouwt onze bedriegerijen niet. De wereld dienen en godsdienstig zijn en vast tot de hemel rekenen. Dat is wat het is over het algemeen. En als je denkt, geliefd, naar wat er plaats heeft op het erf van Gods kerk, van de zichtbare kerk, in de verkrachting van het eeuwige woord van God, in het ondermijnen van de grondslagen der zaligheid, en dat de enge poort afgebroken wordt en de weg naar de hemel zo ruim dat elk kan erop wandelen en elk gaat stapt op de hemel aan. En er zijn er duizenden die werkelijk niet meer kunnen bezien en kunnen geloven dat het allemaal gekend moet worden en dat het allemaal noodzakelijk is wat door onze oudvaders ons is geleerd. Een gemakkelijke godsdienst. Een godsdienst op onze eigen hand. En een godsdienst waarbij we alles aan de hand kunnen houden en toch straks in de hemel stappen. Een grote afval van het geloof. De Heer Jezus die heeft zelf gezegd, als de Zoon des Mensen wederkomen zal hij dan nog geloof vinden op de aarde. En nu zal er wel geloof zijn en dat zal er ook blijven. Maar zelfs bij Gods volk, dat is de betekenis, zullen de oefeningen van het geloof, die zullen zo gering zijn, dat het schier niet meer gekend wordt. Ja, de verleiding die zal zo groot worden, dat de Heere zegt in zijn woord, indien de dagen niet zou verkort worden, geen vlees zou worden behouden. Want je moet rekenen, mensen, daar is niets waar een mens meer vatbaar voor is, als voor een makkelijke weg naar de hemel. En er is niets waar een mens meer vijandiger tegenover staat, dan wat de Heere in zijn woord geopenbaard heeft, wat noodzakelijk is, om getroost te leven en eenmaal zalig te kunnen sterven. Een mens die beheert geen ontdekkende bediening. Een mens die wil niet omkleed, maar een mens die wil overkleed worden. Een mens die wil in de grond van de zaak zichzelf een bedriegen voor de eeuwigheid. En nu komt er een afval van het geloof, die reeds gekomen is, die gereed ziet. Hoeveel ook van onze mensen, die gedoopt zijn in de naam van een drie-enige God, waar Gods naam over aangeroepen is, die gaan zomaar naar de eeuwigheid.
En ze bekommeren de eigen over niets meer. Over niets meer. En dan zou een mens zeggen, hoe is het mogelijk, hoe is het mogelijk? Zou die conscientie dan nooit meer spreken? Zouden ze er nooit meer gedachten over hebben? Och, de Heere die zegt in zijn woord dat hij ze overgegeven heeft aan een geest van verblinding en van verdwazing. En dat ze de leugen zullen geloven. Werken. Dat ze de leugen zullen geloven. En dan de eerste tijd, dat is nog niet zo eenvoudig voor sommigen. Maar later, dan gaan die conscienties, die gaan helemaal dicht. En vanzelf, met eerbied gesproken mensen, God die houdt ook niet aan. God die houdt ook niet aan. God die wordt er zat van. Die wordt er zat van. Ten slotte dan zegt God, ga maar door. Want het ergste dat is als God de mens in zijn wegen door laat gaan. Als je nog de politie bij je krijgt gedurig, het is niet zo makkelijk. Maar dat is een van de grote voorrechten dat God nog geeft. Dat de mens nog niet zijn eigen leven leven kan. Want je moet rekenen, in de val van Adam heeft de mens afscheid van God genomen. Om nooit meer tot God terug te keren. En een mens van nature, die is met een eeuwige vijandschap tegen God vervuld. En je leest van die duivelen in de tijd van de Heer Jezus. Dat ze zei, zijt ge hier gekomen om ons te pijnigen voor de tijd. Een mens die wil niet verontrust worden. Maar zolang mens nou nog een open conscientie hebt. En als je het in je arm geslacht nog merken kan. Dat ze nog een open conscientie hebben. Dan is er nog hopen dat ze bekeerd worden. Maar als de conscientie dicht is. Dan heeft God die hij de mens laten lopen. Want daar zijn mensen, en vooral in onze dagen massa, waar het al voor afgelopen is, mensen, voordat ze gaan sterven. Mensen, je moet maar eens lezen als je thuis komt in Hebreeën 6, over die mensen die aan de totale onvruchtbaarheid en verharding door God zijn overgegeven. En dat zijn die tijden dat nog zegeningen, nog oordelen, enig vat op een mens meer hebben. En u kan bij een kind van God kan ver gaan in de wereld, oh ja. En het is hard om te zeggen, hoe ver dat het gaan kan, zonder genade. Het is hard om te zeggen, maar, en met genade. Maar toch, er is toch altijd nog een onderscheid. En wat is dat onderscheid? Dat bij een mens, waar nog een kruimeltje genade te vinden is, daar is toch nog een vrede. Daar is toch nog een vrede. En die mensen, al is maar eens 1 keer op een jaar bij wijze van spreken, of 1 keer in de 5 jaar, maar die mensen zullen nog wel eens een traan in de ogen hebben, dat ze zeggen, zou God men gans en al vergeten hebben, zou God zich nooit meer mee bemoeien.
Dat is nog een bewijs dat er nog wat is, mensen. Want als we het nergens meer over denken, dan zijn we totaal dood. Dan zijn we totaal dood. We hebben dat exempel van Simson menigmaal reeds aangehaald in de kerk hier. Die man, die had zijn kindschap verzondigd, zijn nazareënschap verzondigd. Zijn ambt had hem verzaakt. Het was ver bij die man gekomen. In de gevangenis zijn ogen uitgestoken, zijn haar afgeknipt. Maar toen hij geroepen werd om de God van de Filistijnen te gaan verheerlijken, toen is hij tot God gaan schreeuwen. En toen heeft die man die heeft gezegd, Heere, zou ik nog eenmaal de kracht terugkrijgen die je me vroeger gegeven hebt. Nog één keer. En God die heeft het gedaan. En hij is wel omgekomen. Maar hij is zo in een hemel gevallen. Want God zal nooit laten varen de werken van zijn hand. En hoe ver dat het weg kan zinken. Ik zal naar mijn schapen vragen. En ik geef hun het eeuwige leven. En ze zullen niet verloren gaan in de eeuwigheid. Dus mijn geliefden, de grote afval. Och, wat is er van onze stad nog van godsdienst, van zuivere godsdienst, overgebleven in onze eigen plaats. Wat is er van overgebleven? Ze hebben jaren geleden, zei ze grandtrapend, het Jeruzalem van Michigan of van Amerika, het Jeruzalem. Maar het is nu ook een heidense stad geworden. Anders niks. Heiden. En de waarheid die struikelt op de straat. Daar is een ander teken, voorteken van de komst van Christus. En dat zijn oorlog en hongersnoden en pestilentieën, aardbevingen en allerlei verschrikkingen en ziekten en kwalen waar God de wereld mee gaat bezoeken. Met God wordt er niet meer gerekend. Maar God die blijft met ons nog rekenen. God die rekent nog met ons. En je kunt het wel zien en waarnemen, mensen. Alles wordt er gedaan om de vrede te bewaren en het is niet anders dan oorlog. En de wereld die bereidt zichzelf voor de verwoesting waarvan we in de openbaringen aan Johannes lezen. Wat in het einde der dagen komen zal. En zolang als God dat nu nog uitstelt, dan is er nog een opening om bekeerd te worden. Maar straks, wanneer de langmoedigheid God een eind genomen zal hebben, dan zal God ook geen medelijden meer betonen in het bekeren van mensen. Het is nu nog zoeken, Heere, terwijl dat het te vinden is. En roept hem aan terwijl dat er nog nabij is. Straks dan zal er een tijd komen dat niet meer kan. Dat God de deur
besluit. En dat er niet één mens tot God meer bekeerd zal worden. Het laatste dat ik vanmiddag wil noemen, in verband met de komst van Christus op de wolken, dat is de bekering van de Joden. Wanneer de volheid der heidenen zal ingegaan zijn, dan zal gans Israël zalig worden. De tijd moet nog komen dat God Juda's steen zal herbouwen uit het stof. En dat God zal gaan werken onder dat Joodse volk. Want er staat in Hosea 2:3 dat ze vele jaren zullen zitten zonder koning en zonder terafim en opgericht beeld, maar dat in het laatste der dagen dat ze naar David hun koning zullen gaan vragen. En dat betekent niet dat God alle Joden zal bekeren. Maar er zal een gedeelte van dat Joodse volk, dat zal nog eenmaal tot God bekeerd worden. En dan staat er in Romeinen 11, dat is kapittel ook, in Romeinen 11, dat er wederaannemen zal zijn als een leven uit de dood. En van de groe, ik heb er wel eens van gehoord vanzelf. Van der Groe die heeft daar een tekst over, een preek over. En die zegt dat de wederbrenging van die Joodse kerk, die zal voor een wijle, voor een ogenblik, hoe lang dat weten we niet. Maar die Joodse kerk die zal een tijd beleven dat de heerlijkheid van die kerk groter zal zijn als dat ooit de heidense kerk geweest is. En dat bouwt hij op de grond van die tekst, dat er aannemen zal zijn als een leven uit de dood. En of dat nu een periode zal wezen van vele jaren of van weinige jaren. 1 dag is bij de Heer als 1000 jaren en 1000 jaren als een dag. Maar dat het gebeuren zal, dat zegt God in zijn woord. Dat gans Israël zalig zal worden. En dat de Heer zich nog naar dat volk zal wenden. En dat ze zullen vragen naar de wortel van Isaïe. Die staan zal tot een banieren der volken. En zijn rusten zal heerlijk zijn. Och mensen, van die kant bekeken, dan is alles heel eenvoudig. We hebben vanmorgen nog gezegd, wanneer een mens op zichzelf ziet en in zichzelf ziet, dan kan hij nooit bekeerd worden. Dan kan hij nooit bekeerd worden. Wat zou er wel eens ooit een mens zijn die zou zeggen, ik ben vatbaar om bekeerd te worden. Een mens die is zo onbekeerd, mensen, zo onbekeerd, dat het met geen woorden uitgedrukt kan worden. En het zij dat het mensdom met zijn zegen bezoekt, of met zijn strenge tucht. Een mens die breekt niet en die valt voor niets. Maar als God komt, dan is het zo gebeurd. En we hebben in God getuigenis de exempel. En in het leven wordt het ook bevestigd dat God van een vloeker een bidder kan maken. Het is maar een wenk van Gods alvermogen.
Wanneer je tegen die Joden nu in deze tijd spreekt over Christus, dan doen ze nog net als jaren geleden. Ze spuwen op de grond van vijandschap. En je zou zeggen, hoe kan zo'n mens die ooit bekeerd worden? Oh ja, mens. Ja. Want God die spreekt maar en het is er, die gebiedt maar en staat. En dan zegt de Heer op een andere plaats, ik zal werken en wie zal het keren? Als dat ogenblikje maar daar is. En als God zijn almachtige kracht verheerlijkt. Al heb je een jongen of een meisje, een zoon of een dochter. Een man of een vrouw. Die er zelf overal tegen zetten. De grootste vijandschap openbaar. Maar het is voor de Heere maar één wenk om zijn stof te brengen. Maar één wenk. Soms maar één woord. Soms maar één tekst. En het raakt de harten. En ze gaan schreeuwen met de tollenaar. O God, wees mij zondag genadig. En dan zegt de Heer. En dat mocht ook vanmiddag onze zielen wel bemoedigen. Dan staat er bij Jeremia. Zou er voor mij enig ding te wonderlijk zijn. De Heere die doet niet anders dan wonderen. Het is de Heere die wonderen op wonderen werkt. En Israël zijn volk versterkt. Dus dat zijn nu allemaal zaken die aan de komst van Christus op de wolken vooraf zullen gaan. En nu weten wij die tijd niet. Van die dag en van die uren staat er in Mattheüs 13 weet niemand. Nog de engelen die in de hemel zijn, nog de Zoon, nog de Vader. Maar wat er ook staat in Gods getuigenis in Mattheüs 25, zo waak dan. Want gij weet de dag niet, nog de uren, in de welke de Zoon des mensen komen zal. De dag en de uren die is bij God bepaald. En het zal zijn dat weinig schepsels die dag verwacht hebben. Daar zullen weinig schepsels zijn die wanneer Christus op de wolken komt, die dag met innerlijke vreugde zullen begroeten. Want in Mattheüs 25 daar staat dat niet alleen de dwaze maagden in slaap gevallen waren, maar ook de wijzen die zijn in slaap gevallen. En onverwacht dan het kwam, de bruidegom die komt, gaat uit hem tegemoet. En wat was nu zo gelukkig voor die wijze maagden, dat ze olie in de vaten hadden, waar ze de lampen mee vullen konden. En die olie in de vaten, dat ziet op het werk van God en Heilige Geest in ons hart. Wanneer dat beginsel door God daar gewerkt is, dan zal dat beginsel, dat zal dat blijven. Want hij die in u het goede werk begonnen heeft, die zal het voleindigen tot op de dag van Jezus Christus. En in de tijd dat de mens jong is, en dat de mens gezond is,
En dat de mensen redelijk verstand nog hebben mag. Dat is het tijd om God te zoeken. Dat is het tijd om tot God te schreeuwen. Dat is het tijd om het nog naar God te wenden. Och, al is het maar met je verstand, mensen. Al is het maar met je verstand. Maar met je verstand zelfs mag je tot God nog roepen. En met je verstand nog vragen of wat er is missende in je hart, dat God je dat nog mocht geven. Want God alleen is de machtige. En de verantwoordelijkheid om die God te zoeken, terwijl dat er te vinden is, die verantwoordelijkheid die ligt daar voor elk mens, voor elk schep. Daarom heeft een apostel ook gezegd dat we ons haasten moeten om ons levenswil. Opdat die dag ons niet als een schuldeiser zal overvallen. En als een dief in de nacht. Maar dat we hier het mochten leren. Kom, Heere Jezus. Ja, kom haastelijk. En dat onze ziel op die dag gericht mag zijn. Tegelijk dat u samen mogen zingen. Bemind de Heer Gods gunstgenoten. De Heer die vrome hoedt. En straft het trots gemoed. Zijt sterk, hij zal u niet verstoten. Hun heeft hij moed en krachten die hopend op hem wachten. Het laatste van Psalm 31. Natuurlijk, nu zal die dag, die zal komen. En God zelf, die moet voor die dag onze zielen voor en toebereiden. Daarom, terwijl dat we leven, moet het eeuwigheid voor een mens worden. Gods volk in de wedergeboorte, dat leert sterven eer dat de dood komt. Ze worden, wanneer God ze uit de dood roept tot het leven, ze worden voor de eeuwigheid geplaatst. Het wordt hier in de tijd voor dat volk reeds werkelijkheid. Vandaar dat de wereld met al zijn beheerlijkheden wegvalt. Maar die de wille Gods doet, die blijft tot in de eeuwigheid. In de wedergeboorte, dan krijgt Gods volk andere beheersing. Dan krijgt Gods volk andere
betrekkingen en uitgangen. Daar is zo menigmaal gezegd wat vroeger een last was, dat wordt dan een lust. En wat vroeger een lust was, wordt dan een last. We lezen in Johannes 1, Johannes 2, vers 3. Nu zijn we kinderen Gods. En het is nog niet geopenbaard wat we zijn zullen. Maar de kinderlijke eigenschappen en het kinderlijke leven, dat komt meer of minder in het leven van Gods volk openbaar. We hebben zoveel bewijzen daarvan in Gods eeuwige getuigenis. Toen God Manasse bekeerde, toen is die man dadelijk gaan opbouwen wat hij vroeger had afgebroken. Zacchaeus die kwam uit een boom en die heeft genade en zaligheid van God ontvangen. Matthäus die is Christus gevolgd, een discipel geworden, een evangelist geworden, zijn leven in de dienst van God besteed. En we lezen in Hebreeën 11 waar de Heere zegt, die zulke dingen zeggen, die betonen klaarlijk dat zijn vaderland zoekt. En indien ze aan dat vaderland gedacht hadden, van het welke ze uitgegaan waren, ze hadden tijd gehad om weder te keren. Maar nu zijn ze beheerig naar een beter, dat is naar het hemelse. Vraag aan dat volk of ze terug willen waar ze vandaan gekomen zijn. En dan zeggen ze nee. Hoewel dat ze niet kunnen zeggen altijd waar ze terecht zullen komen. Want daar zijn er velen die tussen hoop en vrezen over de wereld zwerven. Als ik maar eens wist, zegt Groenewegen, dat mijn werk in waarheid was. Als ik het maar eens wist. En wie kan ze dat nu geven? Soms dan zitten ze onder het woord van God. En dan horen ze iets. En dan zeggen ze, daar ben ik geen vreemdeling van. Daar ken ik ook wat van in mijn ziel. Soms dan krijgen ze daar zelfs een innerlijk vermaak in. Soms dan zou ze zeggen nu ook dat die man er maar eens over doorheen spreken. Dat me nog veel meer van ging zeggen. En dat ze door de kracht van de waarheid ingesloten worden. Dat gebeurt. Maar de kerk gaat uit en het is weer anders. Oh, in de pad soms. Soms zijn ze nog niet opgestaan van de plaats. En dan is er een stem die zegt van binnen, wees maar voorzichtig. Want het is niet voor jou. Het is niet voor jou. Je maakt je eigen maar blij met een dode mus. En nu willen ze dat wel vasthouden. Maar ze kunnen het niet vasthouden. Het is onmogelijk. Van wie kunnen ze dat nu weten dat ze een kind van God zijn? Dat lees je in Romeinen 8. Diezelfde geest die getuigt met onze geest dat we een kind God zijn. En daar is nu alles wachtende op mensen, alles. En nu worden ze gewaarschuwd en vermaand om de dat kleine dingen niet te verachten. Werkelijk.
Wat God je geleerd heeft en wat God je geschonken heeft, dat moet je niet weggooien. Je zult een donkerheid en een duisternis over je zielen brengen. Maar om het nu vast te geloven. Wat dan? Dan is er maar één weg open. En dat is waar de Heere van zegt, waar David van zegt. Ik heb het zelf uit zijn mond gehoord. Wat sterveling zou misschenken. En dat nu oprecht bij is, mensen, dat is je gedurige beden. En je gedurig uitzien. En je gedurig verlangen. Ik denk, er zitten hier nog mensen in mijn midden. Zondagavond dat ze naar huis gaan. Dat ze vaak moedeloos zijn. En dat ze zeggen, weer een dag voorbij. Dat er niks gebeurd is. Niks gebeurd. Gehoopt, oh gehoopt. Dat God toch eens spreken zou. En nu was het wel liefelijk het geluid van het evangelie om er naar te horen. Maar die insluiting voor mijn ziel, die blijft het maar missen. Die blijft het maar missen. En nu wordt het bestreden en het wordt aangevallen. Vanzelf ook mensen, dat blijft niet uit. En soms dan gaat de moed zelfs ontzinken om je knieën voor God nog te buigen. Want van binnen zei ze, oh man, je schreeuwt toch maar tot een onbekende God. Tot een onbekende God. En het is toch allemaal huichelarij bij. Het is allemaal kracht van opvoeding. Maar wat een voorrecht wanneer de Heer zelf het gaat zeggen. Dat het zijn werk is in ons harten. En als de Heer het zelf gaat zeggen. Dan moeten we het geloven. En dan zullen we het geloven. En dan mogen we het geloven. En dan komt er ook een innerlijke blijdschap. En een vrijmoedigheid in onze harten. Want waar de geest des Heeren is. Daar is vrijheid. En waar vrijheid is. Daar is ook vrijmoedigheid om er getuigenis van te geven. En u zegt onze catechismus, wat troost u. Dat Christus zal komen op de wolken om te oordelen. De levenden en de doden. In alle droefenis en vervolging. In alle droefenis en vervolging. Waarom? Omdat dat over Gods kerk komt. En omdat ze in die tijden het meeste van nodig hebben in de zielen en in de leven. De vertroosting die voor de zielen ligt. Daarin dat Christus op de wolken des hemels zich zal openbaren. In alle droefenis en vervolging met opgerichte hoofden. Want die droefenis en die vervolging, die komen over ons van de zijde van de hemel, van God zelf, om onze hopen te verlevendigen en het geloof te versterken en de liefde te verwakkeren. Maar van de kant van de duivel, dan is het ons om in moedeloosheid te doen verzinken. En nu is ons ongeluk geliefd en dat we meer luisteren naar de duivel als naar God. Dat is zo'n ellendige kwaal die we in ons leven en in ons harten omdragen.
Maar om nu in alle droefenis en vervolging, want het gaat op het leven aan van de kerk. En die vijand die ziet dat volk zo te benauwen en te vervolgen, dat ze zullen bezwijken. Maar nu met opgerichte hoofden diezelfden, die zich tevoren om mijnentwille voor Gods gericht geplaatst heeft. En die al de vloek van me weggenomen heeft tot de rechter uit de hemel te verwachten. Christus de rechter en u Christus onze vriend. Wat een onderscheid. En u Christus voor het gericht geplaatst en de vloek weggenomen, die heeft de vloek uit alles weggenomen. Dus alles wat Gods volk hier wedervaart, dat is niet meer onder de vloek. Maar dat is een liefdekastijding die God over dat volk hier in de wereld komt te brengen. En om nu die God, om die rechter uit de hemel te mogen verwachten, die al zijn en mijn vijanden in de eeuwige verdoemenis zal werpen. Want zijn vijanden zijn ook mijn vijanden. En mijn vijanden zijn vijanden. Dat is één. En er zal een eind aan al die vijanden gemaakt worden. En God die zal zijn volk opnemen in eeuwige heerlijkheid. En in eeuwige zaligheid. Er zijn vanzelf vele vragen, mensen, hier in dit punt en in dit opzicht. Ook de vraag is zo menigmaal gedaan of voor de godzaligen straks de zonden zullen gedacht worden in het gericht. Of straks alles zal teruggebracht worden, ook voor Gods volk. Wanneer het waar zal zijn, want er is een rechtvaardigmaking in het oordeel ook in de laatste dag van Gods kinderen, zowel als van de goddelozen. Als het waar zal zijn dat de zonden in het gerichte zullen openbaar worden, dan zullen die zonden daar komen als verzoend. Dus niet meer als onverzoend. En het zal het tot vergroten en tot verheffen dienen van dat volk. Dat ze zo geleefd hebben, omdat de rijke genade Gods in Christus door die borg verheerlijkt is geworden in haar leven. En dat ze nu voor de Vader geplaatst wordt als een gemeente zonder vlek en zonder enige rimpel. Dus de zonden die zullen nooit meer voor kunnen komen als onverzoend, maar wel als verzoend in het bloed des kruises. De tijd hier roept me om te eindigen. Ik had er nog meer in mijn gedachten om te noemen, misschien op een andere gelegenheid. De Heere die mocht ons werkzaam maken met de komst op de wolken. En zo werkzaam dat het niet zal zijn tot een slaaf te vrezen, maar tot een kinderlijke vrezen. En met een innerlijk verlangen, kom Heere Jezus, ja kom haastelijk. Het is nu nog de tijd der genade, mensen. De deur is nog niet op het nachtslot. Dat onze knieën voor die rechter nog leerden buigen. En als het in waarheid en in oprechtheid des harten zijn zal,
dan zullen we nooit vertrapt worden door hem. Maar dan zal hij ons in genade aannemen. Want die hem nederig valt te voet, die zal van hem zijn wegen leren. Amen. Heere, ge mocht de naprediker zijn van het enkele woord dat over dit onderwerp mochten spreken en zeggen in dit middaguur. Verzoen het onze en zegen het uwe. En is het, als het met uw raad bestaan kan, breng ons ook in de avond van de dag nogmaals staan. Geef nog lust en liefde en opgewektheid. En doe naar de rijkdom van uw genade aan ons samen nog wel. Wil ons nog leren en bekeren, met u verzoen en bevredigen. En ons dekken onder de schaduw van uw aanbiddelijke vleugel. Ook in de week die we zijn ingetreden met deze dag. Vervul de noden en de behoeften. Ook in de huisgezinnen. Ook van die familie die vertrekken zal in deze week. Vanwege de ongesteldheden en zwakheden van de man en vader. Wil ze veilig geleid en gedenken. En met uw tierenheden ons kronen. En dat om Jezus willen. Amen. Het laatste van Psalm 98. Laat al de stromen vrolijk zingen. De handen klappen naar omhoog. En wat er verder volgt. In het vierde van Psalm 98. de zegen des Heeren, de genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde Gods en de gemeenschap des Heiligen Geestes, zij met u allen. Amen.